Ik kan de hele nacht in de snackbar doorbrengen. De meeste snackbars zijn echt een leuke plek. En het is lekker. Ja, tuurlijk ken ik wel schaamte, dus ik heb niet echt guilty pleasures, maar Spice Girls Wannabe had ik op mijn telefoon en nog steeds. Ja, ik zit wel in de hoek van Frenchcore en terror en zo. Ik heb de hele ochtend De Bom van Doe Maar op repeat geluisterd. Dat is denk ik mijn favoriet nummer momenteel. Jason Derulo, Tiptoe. Bring that body my way. Can't take it off my breath. Yeah, hold tight when you tiptoe. Jason Derulo, vooral gewoon echt grappig. Het enige wat ik van hem weet is gewoon dat hij altijd zijn nummers begint met Jason Derulo. Nee, ik vind dit soort nummers. Ja, kijk, het zijn allemaal van die soort musical-achtige liedjes. Dit is een nummer wat Snapchat zou kunnen gebruiken als een filter. When that money keep blowing. Yeah. Of ik veel geld uitgeef? Nee. Ik heb ook niet veel geld. Ik heb een neppe Louis riem. Niet om nu, maar wel vaak om. Die is nep. Geld betekent niet heel veel voor, maar ik zou liegen. Ja, zo van, zal iedereen als ik zou liegen als ik zou zeggen dat ik dit gratis zou doen? Zo van, nee, ja. Als ik maar gewoon kan rondkomen, wat heb ik nodig? Ik ben qua geld echt nog wel in die fase van in de pauze gaan en een broodje halen. De uitgave die ik wel tof vond van mezelf, maar die gewoon dom was, is ik heb wat schoenen gekocht van 450. Eindelijk ben ik er, heb ik ze aangetrokken, ben ik er gelijk mee uitgegaan met mijn domme hoofd. Toen waren ze gewoon kapot. Dus die schoenen, ik heb gewoon die schoenen die ik net had voor heel veel geld, heb ik gewoon opgefokt. En nu uit, zeg maar, omdat ik heb mezelf gedwongen. Af en toe draag ik ze gewoon en zeggen mensen, je schoenen zijn kapot. Ja, moet wel. Als je dat geld eruit uitgeeft, ga ik ze dragen ook. Broederliefde. Officieel. Zoom me, baby. Laat ze zien dat het officieel is. Laat ze zien dat het officieel is. Officieel is. Officieel is. Ik hou niet aan mijn loon. Zet je hoofd tegen me. Dit is keihard. Ja, maar dit is keihard. Ik ga echt stuk. Zeg maar. Zet je hoofd tegen mijn hoofd. Zeggen mensen dat? Zeggen mensen gewoon, hey baby, in de luidruchtige club, hey baby, zet je hoofd tegen mijn hoofd. En dan gewoon zitten ze daar zo in de VIP zo tegen elkaar aan. Ja, ik vind Broederliefde wel tof. Ik luister niet heel veel nummers, maar ik vind het überhaupt gewoon, ben blij dat al die jongens aan het winnen zijn, toch? Als in Nederland met al de hiphop en alle dat. Ik heb zelf niet echt concurrenten. Ik ben geen gevaar voor mensen, ik heb gewoon mijn eigen leen. Ik zou best wel graag nu met Baas B maken of zo. Ik wil wel echt graag met Henny vrienden werken. Lijkt me echt tof. Fok niet met bitches, maar relationship goals. Relatieschip doelen voor mij? Ik weet niet. Gewoon oprecht blij zijn in plaats van online blij zijn met je relatie. Ik ben echt heel blij met mijn vriendin. Dat is ook de enige vriendin. In mijn hele leven ever. Dus ja, ik heb inderdaad niet veel mee te vergelijken. Maar het voelt gewoon. Het voegt echt wat toe aan mijn leven en aan mij als persoon. Ik heb dat wel echt nodig. Het is mijn muze. Ik moet denken aan mijn imago. Ik ben helemaal geen lieve guy online. Ik ben echt. Ik heb respect voor vrouwen, maar ik scheld wel met bitches. Dat ben ik. Dat is Joost. Dua Lipa. Zij is echt mooi. Ik vind haar wel echt mooi. Ik vind Dua Lipa echt mooi. Dua Lipa en Chris Martin, Homesick. Here where the sky's falling, I'm covered in blue. I'm angels all over, they watch over you. Geen joke, ik krijg gewoon bijna tranen in mijn ogen. Het is niet eens omdat ik wil huilen of zo, maar het is gewoon. Damn, ik moest gelijk denken aan het album Milo Xylodo van Coldplay. Vind ik echt mooi, ik had het niet verwacht. Maar ik luister nooit meer dit soort muziek eigenlijk. Moet ik eigenlijk wel weer doen. Nummer 1 Homesick. Ja, okay, ik heb nooit de heimwee. Ik ben een hond zonder mand. Ik ben één keer weggestuurd uit Rome, toen ik op school daar was. Toen had ik wel heimwee. Toen wilde ik wel echt dat het allemaal voorbij was en gewoon thuis was. Dat was wel heimwee. Wanneer ik me nergens thuis voelde, ja, dat was sowieso tijdens mijn schoolperiode wel af en toe. Waar ik tussen allemaal huizen in zat. Ik heb ooit gezworen als kind, ik wil nooit verhuizen. Eindelijk ben ik 10 keer verhuisd of zo, of 11 keer echt zo. In een korte tijd echt zo. Dus daarom heb ik nooit echt heimwee. Ik kan echt genieten van soms echt lang alleen zijn ook. Maar ik heb gewoon online vind ik echt tof. Het internet race me, ik ben opgevoed door het internet. Ik heb nooit veel familie gehad en nooit veel vrienden. Dus ik heb wel genoeg genomen met weinig. En dat is gewoon waardoor ik nu ook ben zoals ik ben, denk ik. Dat vind ik wel iets positiefs van mezelf. Gewoon. Mijn lichaam is een tempel. Ik voel me thuis.
in mezelf. Steve Aoki, X Lauren Girogiu, All Night. My heart beats a little faster. Let's keep this going all night. Ze hebben iets met die stem gedaan bij de drop. En het is iets te slow. Ik vind het te slow. Ik wil snellere dingen. Ik wil kunnen bewegen. Dit is gewoon zo. Beste DJ van de wereld. Ik vind Don Diablo echt fucking hard. Ik zag hem ooit ergens in Griekenland. Ik was er met een vriend van mij. Die was helemaal fan van hem. Ik zei, ik ga gewoon naar zijn Wikipedia. Ik zoek zijn echte naam op. Dus ik ga vooraan staan en ik roep gewoon zijn echte naam. Hij zo, hey. Hij denkt, wow, gewoon echte fans. En vervolgens... De afloop zegt hij, kom, hebben we nog gepraat. Hij dacht dat we Duits waren, bleek ook gewoon Nederlands. Hebben we gewoon leuk gepraat. Sindsdien volgt hij hem gewoon op Instagram. Dus echt gewoon een toffe guy. En ik vind DJ Sean. DJ Sean is gewoon die all-time classic die gewoon altijd is. Het is nooit overdatum. Je kan het alsnog eten. Let's keep this going all night. Ik kan de hele nacht in de snackbar doorbrengen. De meeste snackbars zijn echt een leuke plek. En het is lekker. Dus het is zo van de sfeer. 9 van 10 keer kom ik toch niet binnen ergens, omdat ik geen student ben. In bijvoorbeeld Utrecht. Dus zit ik alleen maar gewoon bij het neuden rond te zwerven of zo. Dus dan ga ik eindelijk naar de snackbar en dan weer naar een andere. Het is gewoon gezellig. Mijn stapavond zijn wel, als ik het doe, doe ik het wel echt goed. Altijd vette shit, nieuwe vrienden, ruzies die ontstaan en worden opgelost. Het is echt een soort kleine GTS-theorie op één avond. Ik ga het liefst uit met, denk ik, toch wel Stuntkabouter. Dat levert echt de leukste avontuur op. We waren laatst aan het museum en toen werd hij weggestuurd in zijn onderbroek bij een Twister. Maan, gok dat het me is, niet me. Ja, gewoon degelijk. Ik vind het vooral vet, dat doet me een beetje denken aan... was het EK of het WK met Shakira? En ik moest lachen. Riet van mij zegt altijd, zeg ik, alles goed, zegt hij. Meh. En het refrein is eigenlijk... Darling, you ain't got me. Of ik maak knap vind, ik heb haar Instagram 1 keer bekeken, denk ik. Ze zou niet in mijn top 10 zitten. In Nederland, wie ik mooi vind in Nederland, vindt Roxanne Hazes mooi. Hoe ik mezelf zie? Ik zie mezelf als een goede gozer. Gewoon een degelijke guy. Gewoon not too high, not too low. Het grap was, vroeger had ik een matje. Ik zag ooit iemand op vakantie lopen met dat maaskantje kapsel. En zei ik, dat wil ik ook. En toen zeiden mijn ouders van, ja, prima, ga je gang. Dat was de bedoeling om de zijkant eraf te halen, maar ik heb de zijkant er nooit afgehaald. Waardoor ik gewoon opeens een dweil op mijn hoofd had. Ten opzichte van vroeger ben ik denk ik het meest veranderd. Nee, ik ben niet eens heel veel. Eigenlijk oprecht, ik vind dat ik niet heel veel ben veranderd. Ik ben gewoon oprecht lomper geworden. Ik heb een beter kapsel. Mijn swag is gewoon beter. Ik draag geen gegeven cool catchers van mijn zus. Ik was eerst niet blij met mijn postuur. Zeg maar niet eens onzeker. Te begin maakte me ook gereed uit. Alleen, ik ben nu wel echt blij. Ik heb echt zo'n dead lichaam, echt zo'n dead body. Als je mijn vrienden zou vragen hoe ze mij zouden omschrijven in één woord. Donnie zou me één woord gewoon albino noemen. Staat gewoon voor wie ik ben. Albino. Wil je nou meer release reacties zien? Abonneer dan op 538. En laat even in de comments down below weten wie de volgende keer op deze plek moet zitten. Hopelijk wassen ze wel de bekleding. I'm a stanky daddy.